Ja, wij hebben vanaf het begin gezegd dat wij volle bak doorgaan en ja, dat hebben we gedaan vanaf het begin. Joey steekt me goed weg en dan ja, loop ik langs de keeper, hij schopt me weg ja, en dan krijg je die penalty, die schiet je in en dan heb je ook een beetje rust. I'm disappointed with myself, especially with the start. Yeah, a mistake in a game like this, you know, in the first 10 seconds is... Yeah, what happened? Yeah, I didn't think the player was going to take a ball, you know, and they pressed me, they took the ball, they got a penalty and they scored, you know, so yeah, it was difficult to forget about it because it's a special game. 10 minuten in de tweede helft kom je 2-0 voor, meende ik. En, dat je dat niet over de streep kunt trekken. Dat is dan dus toch de teleurstelling die overheerst? Ja, ik vind het wel jammer. Ik vind het ook jammer dat we daarna die 2 goals tegenkrijgen en dan de manier waarop. Dat is ook niet leuk. Ja, het is 2-2, we hebben allebei een punt en je moet het ermee doen. Vindt u het ook een terechte uitslag, 2-2? Ja, ik denk dat het uiteindelijk wel een terechte uitslag is. Ja, uiteindelijk wel blij, denk ik. Ik denk dat je de Heerenveen nu gewoon op even aantal punten houdt. Dus dat is goed. Maar aan de andere kant, ja, als je kijkt, we hebben eerst zelf nog kansen gehad om 1-1 te maken. En bij de 2-2 kregen we nog een hele grote kans zelfs op de 3-2. Dus ja, of je dan echt blij moet zijn, ja, dat is misschien een beetje dubbel. Maar aan de andere kant, ja, als je hier een puntje pakt, dan ik denk niet dat iemand moet klagen daarover. Ben je zagrijnig? Ja, zeker. Dat lijkt me ook logisch. Ja, na vanmiddag dat je 2-0 voorkomt en ja, die wedstrijd weggeeft uit 2 standsituaties. Ja, hoe is de sfeer in de groep eigenlijk nou? Ja, we zijn teleurgesteld in onszelf en ja, dat we het weggeven. En ja, ook uit standsituaties, daar zijn we ook ja, boos over. Ja, dat mag gewoon niet gebeuren. Had ik genoten? Ik heb ook genoten, ja. Ik heb ook genoten. Jawel. Ik hoop dat het weer net een geweldige voetballende topwedstrijd. Kwaliteit? Nee, maar ik denk kwaliteit meer in de spanning zit. En dat is ook wel leuk, hè? Dat niet, Jake. Ik kan er wel van genieten. Zoals voor hier weer een wedstrijd NEC, Cambuur, 1-1. Had ik van genoten. Weer gewoon geweldig. En een uitwedstrijd, zo. En we praten over uit en thuis, maar uit is moeilijker dan thuis winnen. Zoals iedereen verliest bij ons. Dus een uitwedstrijd, een punt pakken is gewoon goed. Niet ervan, dan maar. Ach, gewoon, dat ook wel.